Goedenavond, het nieuws en het korte weerbericht van zondag 10 november. In de Zeeuwse bibliotheek werd gisteren de Zeeuwse Boekenprijs uitgereikt. Uit de 5 genomineerden koos de jury met als voorzitter commissaris van de Koning Han Polman een winnaar. Dames en heren, het viel ook dit jaar niet mee om als jury een keus te maken. U heeft het ons moeilijk gemaakt. Maar we bereikten een overeenstemming. De Zeeuwse Boekenprijs 2019 gaat naar een magistrale roman. De Hoogstapelaar van Wessel te Gussinklo. Van harte gefeliciteerd. Dat was zo ontzettend mooi. Wessel te Gussinklo woont in Kamperland en werd deze week ook genomineerd voor de Landelijke Boekspot Literatuurprijs. Maar deze Zeeuwse Boekenprijs is een erezaak voor hem. Ik ben zeer verheugd, behalve door deze prijs ben ik zeer verheugd een Zeeuw te zijn. Dat ben ik sinds 2007 pas. Als ik hier 's avonds op weg rijd naar een restaurant om nog een kop koffie te gaan drinken en de krant te lezen, dan rijd ik door dit landschap hier, de ruimte, de wijdte, de rust. En dan denk ik, ja, dit is het landschap van mijn ziel. Hier hoor ik thuis. Het weer zout maken van het Volkerak Zomeer is voorlopig van de baan. Dat schrijft minister Cora van Nieuwenhuizen in een brief aan de Tweede Kamer. Het plan om het gebied weer in verbinding te brengen met de Oosterschelde stuit op te veel weerstand van met name boeren. Het Verzilte maakte onderdeel uit van het programmatische aanpak Grote Wateren, waarin plannen staan voor herstel van onder meer de waterkwaliteit. Er is al een film, er zijn boeken, maar een musical over Michiel de Ruiter, die was er nog niet. Tot nu. Want speciaal voor het 75-jarig jubileum van Muziektheater Zeeland werd er een musical over de Zeeuwse zeeheld geschreven. In maart gaat hij in première, maar vandaag werd de trailer opgenomen bij Fort Rammekes in Rittem. Dit is best een heftige scène. Dit is natuurlijk wel het moment dat het volk in opstand komt en dat er een soort wending komt in het stuk. En uiteindelijk worden dan natuurlijk de broeders de Wit gelyncht en Michiel overleeft het uiteindelijk ook niet. Dus echt de keerzijde in de musical. En actie! De trailer moet er komen om het publiek straks naar de grote Zeeuwse theaters te krijgen, waar het stuk wordt gespeeld. Mensen, luisteren alsjeblieft! Nou, met de trailer maak je de mensen nieuwsgierig en iedereen kent het verhaal van Michiel de Ruiter wel, maar ja, hoe wij het nu gaan brengen, dat is toch een nieuwe manier. Het lijkt me heel leuk als we straks 5 keer voor een uitverkocht huis kunnen spelen. En daar gaan we ook voor. En daarom is deze trailer ook van belang, omdat de mensen moeten weten dat we inderdaad komen en dat het een prachtige musical gaat worden. Dit mooie stel vandaag getrouwd. Dit mooie stel vandaag getrouwd. Net als wij van feesten houden. Dat net als wij van feesten houden. Dus in maart te zien, niet in een fort, maar gewoon in het theater. Het verhaal van Michiel de Ruiter voor het eerst als musical. Hoek is de belangrijke novembermaand in de derde divisie heel slecht begonnen. In deze maand speelt de Zeeuws-Vlaamse ploeg veel topwedstrijden. Maar in het eerste duel ging Hoek met 6-0 onderuit tegen Harkemaanse Boys, dat 4e staat op de ranglijst. In de eerste helft was het al 4-0 en na de rust kwamen daar nog 2 treffers bij. Ondanks het verlies blijft Hoek wel op de 3e plek staan in de derde divisie. Maar de busreis terug naar Zeeuws-Vlaanderen was een erg lange en deprimerende. Goes met de nieuwe interim-trainer Daan Eikenhout op de bank leek voor het eerst dit seizoen de winst te gaan pakken in een thuisduel. Tot aan de 85ste minuut stond het namelijk met 1-0 voor tegen FC Lisse door deze treffer van Steve Schalkwijk. Maar in de slotfase gaat het dan toch nog mis voor Goes, dat het al zo zwaar heeft in de derde divisie. Hier is de 1-2 in de maak. Invaller Tom Duiman gaat die maken 3 minuten voor tijd. En door het verlies blijft Goes onderaan bungelen in de derde divisie. Het blijft staan op de voorlaatste plaats. 3, 2, 1 en start er maar! En in Westerschouwen maakten 3 heren uit wie de mosselloop van dit jaar op zijn naam zou schrijven. Tim van den Broeke uit Vlissingen, Younes Titan uit Drijschoor en kustmarathon-winnaar Tim Pleiten waren het snelst. Hier in de achtergrond komt Pleiten aangelopen. Van den Broeke eindigde net voor Pleiten en won deze editie van de mosselloop. Bij de dames ging de winst naar Monica Sandersen uit Vlissingen. Voor meer beelden van deze onderwerpen en een verslag van de basketbalwedstrijd EBBC-BC Vlissingen kunt u straks naar Zeeland Nu kijken naar Omroep Zeeland Sport.
Muziekvereniging Veres Genoegen uit Veren verzorgde zaterdagavond een bevrijdingsconcert in de Grote Kerk. Het concert stond in het teken van 75 jaar bevrijding en was de muzikale afsluiting van diverse herdenkingen in de gemeente Veren. Het ruim 40-koppige fanfareorkest, onder leiding van dirigent Thomas Bruins, werd bijgestaan door een band en gastzangers. Morgenavond een uitgebreide samenvatting in Evenement van de Week. Vandaag was het een mooie dag om lekker naar het strand te gaan, want het was droog en de zon scheen. En we zien ook op de satelliet dat we eventjes te maken hadden met opklaringen. Maar de volgende storing komt vanuit het westen snel dichterbij en daar krijgen we dan morgen mee te maken. Vannacht neemt de bewolking al wel wat toe. Het koelt af naar 5 graden aan zee tot dicht bij 0 in het oosten van de provincie. En de wind gaat al wat aantrekken. En morgen wordt het een waterkoude dag met een stevige zuidenwind, windkracht 5 tot 6. Misschien aan zee zelfs een harde wind, windkracht 7. In de ochtend is het nog op de meeste plaatsen droog met misschien een waterig zonnetje. Eind van de ochtend kan in het westen van Zeeland al wat regen vallen. En inmiddag wordt het dan ook overal een natte bedoeling. En is het waterkoud met maar 8 graden. De dagen daarna blijft het wisselvallig met ook op dinsdag een paar buien. Daarbij is kans op hagel, maar tussen de buien door laat ook de zon zich zien. De dagen daarna hebben we nog een enkele bui, maar laat ook de zon zich vaak zien. En de temperaturen liggen dus dan rond 7 of 8 graden. En tot zover Zeeland Nu. Zometeen Omroep Zeeland Sport met de belangrijkste sportwedstrijden van dit weekend. Geniet nog even van de zondagavond en graag tot morgen.